De laatste metingen bevestigen de schrikbarend gestegen zeespiegel. Het land anno 2100 is een chaos. De dijken staan op doorbreken en ook de opwarming van de aarde heeft zijn kookpunt bereikt. Weet ik niet, iedereen is weg. Laten we hier blijven, dat lijkt me een veilige plek. Ja, oké. Wat doen jullie hier? Er komen 1000 mensetende wezens deze kant op. Jullie moeten hier weg. Waar naartoe? Naar mijn boot. Daar kunnen de mensetende wezens niet komen. En de waterspiegel blijft ook stijgen. Dus mijn boot is de beste optie. Wat moeten we nu doen? Het komt allemaal. Wat is er gebeurd? Ze is geraakt door een gasexplosie. Maar kunt u niets doen of zo? Nee, dat kan ik niet. Door het gas wordt zij nu een mensetend wezen. Je moet haar achterlaten. Je kan haar toch niet achterlaten? Ze is mijn vriendin. Hallo, kunnen we niets doen? We kunnen het toch beter maken? Als je leven wil, blijf bewegen, sta niet stil. Loop snel door, kom niet aanvallen, dood zoekt jou zit overal.